Han Polman stopt als commissaris van de Koning in Zeeland. Na ruim 11 jaar vertrekt Polman naar de Raad van State. En verder in deze Zeeland nu. Aanpassingen maken weg veiliger. En Zeeuwen in oranje sfeer. Goedenavond. Han Polman vertrekt dus als commissaris van de Koning in Zeeland. De 61-jarige Polman heeft een nieuwe baan. Hij wordt half september adviseur, staatsraad zoals dat heet, van de Raad van State. D66er Han Polman was burgemeester in Bergen-op-Zoom toen hij in 2013 commissaris van de Koning in Zeeland werd. Hij heeft er nu dus bijna 2 termijnen van 6 jaar op zitten, maar begint toch aan iets nieuws. Nou, dat was niet makkelijk om daarover na te denken, omdat ik het enorm naar mijn zin heb in Zeeland. Maar ik ben 61 en als je dan nog iets anders wil, dacht ik van nou, dan is dit een mooie uitdaging. Dus na heel lang knopen tellen heb ik die laatste knoop doorgehaald. Als commissaris zal Polman te maken met een aantal pittige dossiers. Ondanks talloze toezeggingen vanuit Den Haag kwam de marinierskazerne niet naar Vlissingen. Polman was woedend. Het is onbehoorlijk bestuur. Zo ga je niet om met mensen en zo ga je niet om met overheden. Ook het dossier van de Hedwiegepolder, die onder water moest voor natuurcompensatie, hield de commissaris en veel Zeeuwen bezig. En daarnaast was er de coronaperiode. Allerbelangrijkste daarin is misschien wel dat wij laten zien waar wij Zeeuwen sterk in zijn. En dat is omzien naar elkaar. Dat wens ik u toe. Bij de post van commissaris van de Koning in Zeeland horen ook een aantal plichtplegingen. Het is een jongetje. Ja. En hij heet Gerrit. Polman gaat niet helemaal verloren voor Zeeland. Hij heeft al aangekondigd in Zeeland te blijven wonen, ook als hij straks in Den Haag werkt. Hij en zijn vrouw zijn verknocht geraakt aan onze provincie. De Deltaweg, de N256, gaat tussen Goes en de afslag Kamperland volledig op de schop. Om zo veiliger te worden. Er is meer dan 60 miljoen euro nodig volgens de provincie Zeeland. Om de doorstroming en dus ook de veiligheid op de weg te verbeteren. Want het is volgens velen nu een dode weg. Nog geen ruim een maand geleden ging het mis. Een 15-jarige jongen stak hier op de parallelweg over en werd geschept door een Duitse toerist. De jongen werd met zware verwondingen afgevoerd naar het ziekenhuis. De dorpsraad van Wolfertsdijk ziet dit soort ongelukken maar al te vaak gebeuren. Er zijn toch heel veel automobilisten uit België, Duitsland en andere landen die hier naartoe komen en dan op het laatst van hun traject zijn. Omdat ze bijna bij hun bungalow of tentenpark zijn. En dan vermoeit toch dat laatste stuk wat heel moeilijk is en wat heel veel remmen betekent enzovoort. Dat ze dan toch wat ongelukjes veroorzaken, ja. Jammer genoeg. De provincie Zeeland heeft diverse studies laten doen hoe ze de veiligheid van de weg het beste kunnen verbeteren. En komt nu met dit plan. De weg zal worden aangepakt vanaf de A256, afslag de Poel, tot aan de N255, waar de afslag Kamperland is. Het laatste stukje tot aan de Zeelandbrug wordt nog niet aangepakt, omdat nog niet zeker is wat er met de Zeelandbrug gaat gebeuren. Op het traject dat wel wordt aangepakt, zullen vooral de kruisingen een stuk veiliger worden. Ja, wie heeft er regelmatig hier niet voor dit rode stoplicht stilgestaan, hier bij de afslag Wilhelminadorp-Wolfertsdijk? Ja, dit is zo'n kruising wat straks een ongelijkvloerse kruising moet worden. Dus met een viaduct voor betere doorstroming en betere verkeersveiligheid. Maar de allergrootste verkeersonveiligheid die hier moet worden aangepakt is eigenlijk deze weg. Er moet een groenstrook in het midden komen, zodat een frontale botsing niet meer mogelijk is. En ook inhalen niet. Dat betekent dat de parallelbaan wordt verbreed, een aparte strook voor tractoren en een aparte strook voor fietsers. Nou, het is in ieder geval een begin om de verbetering in te zetten van hetgeen wat er zou moeten gebeuren. En dat is een goed begin, zou ik zeggen. Want de dorpsraad zou het liefst zien dat de hele weg vierbaansweg werd, zoals hier bij de afslag Kamperland. Maar de provincie ziet dat nog niet zitten. Nee, kijk, je moet vierbaans niet uitsluiten, op dit moment niet nodig, misschien in de toekomst wel. Dus alles wat we nu doen is zoals, zo noemen we dat, no regret. Viaducten maak je zo breed dat je er in de toekomst ook extra rijbanen onder kunt leggen. Op dit moment is het grootste probleem voor de provincie eigenlijk
dat ze te weinig geld hebben. Nou, het is een stevig pakket en dat betekent ook dat het heel wat kost. Misschien wel 60 miljoen, er zijn ook berekeningen 130 miljoen. Dus dat betekent, je moet ook gaan sparen om de maatregelen uiteindelijk te kunnen uitvoeren. Eindelijk dan dus een aanpak van die Deltaweg. Nou, bewoners, dorpsraden, iedereen is er heel erg blij mee. Het liefst hadden ze nog veel meer gezien. Maar ja, er is nog wel één bottleneck. Dat is hier die brug bij Cats. Maar dat gaat nog heel veel miljoenen kosten. En dat heeft de provincie op dit moment niet. Dus ja, voorlopig dan toch nog maar hier over de brug. De gerestaureerde Hoogaars, de Arnhemuiden 17, ligt weer in het water. De hele winter hebben vrijwilligers eraan gewerkt om het houtrot op het voordek te repareren. En dat duurde langer dan verwacht, maar uiteindelijk is het gelukt. Ja, schitterend. Ja, hij zegt het plaatje. Ik doe het nu vanaf mijn 16e jaar. Toen bouwde ik mijn eerste boot. Maar toen ik dit gemaakt had, enige was er wel, ja. Er zijn vorig jaar in Zeeland 3359 kinderen geboren. Het laagste aantal in de afgelopen 30 jaar hier, meldt het CBS. Vooral na het jaar 2000 nam het aantal geboren kinderen af in onze provincie. En die daling zet door. Relatief gezien worden de meeste kinderen altijd geboren in de gemeente Ruimerswaal en Tholen. Dat is al jaren zo. Maar ook voor deze twee gemeenten geldt dat hier sprake is van een daling. Hogeschool Zeeland en Scalda openen vandaag een waterstoflokaal. Hiermee hopen de scholen technische studenten klaar te stomen voor de energietransitie. Nou, Scalda en HZ werken met echte problemen uit de praktijk, uit het bedrijfsleven. En zo hoorden wij dus al heel vroeg van het bedrijfsleven dat er behoefte is aan waterstofkennis. En om studenten praktisch op te leiden heb je een praktijkruimte nodig met mooie apparatuur. En die hebben we nu sinds vandaag. Heel veel technologieën, zeker ook zware machines, wilden ze dan laten gaan draaien op waterstof. En als je er dan veilig mee om kan gaan, is dat een hele handige vaardigheid om te hebben. Dit waterstoflokaal is er gekomen omdat waterstof heel belangrijk is voor de Zeeuwse industrie. En we dat in de toekomst op een schone, duurzame manier willen produceren. En daarvoor heb je techneuten nodig. En die leiden we op bij Scalda en HZ. En die techneuten die hebben praktijkonderwijs nodig. Die moeten zelf met waterstof aan de slag kunnen en leren hoe je dat veilig in de industrie kan gebruiken. 8 mbo- en 8 hbo-opleidingen krijgen straks allemaal les in dit waterstoflokaal. Ja, nog even, hè. Dan gaat het beginnen, het EK voetbal in Duitsland. In Zierikzee hebben ze er in ieder geval zin in. Maaike Speelman zit klaar in haar met oranje versierde huis voor de wedstrijden van Nederland. Ja, en of Nederland het EK ook echt gaat winnen, dat weet ze niet zeker. Maar waar haar liefde voor het versieren van haar huis vandaan komt, dat weet ze wel. Ik ben kleuterleidster geweest en het was altijd met thema's de klas gezellig maken. En ik heb ook met de kleindochters vroeger, als alles kwam, Teletubbies, alles, dan deden we mee. En ik vind het gewoon gezellig om te doen. De zolder van haar zoon staat dan ook propvol versiersels voor elk evenement. Nu is het EK aan de beurt, maar dat is niet het enige thema waar Maaike zich op richt. Nou, als ik moet beginnen met de herfst, dan heb je met Dierendag wat. Dan heb je Kerst en Sinterklaas, wat voor mij echt de hoogtepunten zijn. Valentijnsdag, Pasen. Voor elk evenement heeft ze wel versiering. Haar huis trekt dan ook veel bekijks en vooral de hamsterknuffels vallen in de smaak. Hoeveel ze er ondertussen heeft, durft ze dan ook bijna niet te zeggen. Het haast niet te noemen, want ik denk nou 150, 200, misschien zelfs wel meer. Ik zal ze volgende keer tellen. Maar dat doe ik uit principe niet, want dan denk ik wat er dan voor prijskaartje achter hangt. Ik kom nee. Een broer en zus op de Olympische en Paralympische Spelen in hetzelfde jaar. Het gaat deze zomer zeer waarschijnlijk gebeuren in Parijs. Want eerst hoopt dressuur-Amazone Dinja van Lieren naar de Olympische Spelen te gaan. En een maand later staan de Paralympische Spelen op het programma met broer Juri van Lieren bij de Nederlandse rolstoelbasketballers. De weg naar Parijs was voor de Olympisch-Paralympische combinatie uit Capelle toch niet altijd even makkelijk. Ik weet altijd wel nog dat mijn vader vroeger altijd zei, de nummer 2 is de eerste verliezer. En dat heb ik eigenlijk ook altijd onthouden. En ja, zo zijn we natuurlijk ook een beetje opgevoed. Ik weet wel, toen was zij derde zeker op het EK en toen won ik het EK. Dus ja, dan stuur ik wel een berichtje van kijk, ik heb hem toch weer binnen, weet je wel zo.
Dus dan is het toch al een beetje voor de grap een beetje gein van ja. Van jongs af aan draait het bij de Van Lierus om sport. De familie uit Capelle reist stad en land af voor wedstrijden van Juri, dan nog een talentvolle motocrosser. Zijn 5 jaar jongere zus Dinja ontdekt dan haar passie voor de paardensport. Broer en zus dromen vanaf dat moment van het halen van de top. Maar aan die droom lijkt voor Juri als motocrosser in 2014 een ruw einde te komen. Na een val bij de Supercross in Goes belandt hij in een rolstoel. Ten eerste, mijn eerste knop die ik omzet, had ik zoiets, dat komt wel weer goed. En dan ga je gewoon nieuwe dingen zoeken. En daarom ben ik ook blij dat ik toen de basketbal gewonnen heb. Want dan kon ik wel gewoon zeggen, oké, daar heb ik een nieuw doel, een nieuwe eindbestemming. En daar kan ik mijn energie in stoppen. Ik keek altijd heel erg op tegen Juri, ook gewoon hoe sportief die was. En toen verbaasde me het wel van hoe goed hij daar meteen mee omging. 6 jaar na het ongeluk debuteert Juri in het Nederlands rolstoelbasketbalteam. Dinja breekt dan als Amazone door in de top van de dressuur. Hoe reageren jullie op elkaars succesmomenten? Ja, weet je, het is niet zo... wij zijn daar best wij zijn wel... niet zo heel emotionele types, zeg maar. Nee. Zelfs toen Juri zijn ongeluk heeft gehad, dat ik hem dan opbelde en zei van, goh, hoe is het? Ja, hoe is het? Is er wat of zo? Heb je iets nodig of wat moet je weten? Ik zeg, nee, ik bel gewoon alleen om te vragen hoe het is. Maar wij doen dat nooit eigenlijk. Nee, wij doen dat van, hey, hoe is het? Maar dat doe ik ook niet met vrienden of zo. Hey, hoe is het? Weet je, wij zijn er daar gewoon wat rustiger in. Hoe gaat dat dan zijn voor de Spelen? Want dat is natuurlijk wel iets van een andere orde. Ja, dit is toch een beetje een andere wedstrijd, zegt iedereen. Ik moet het zelf ook nog zien om te geloven. Jij bent er natuurlijk al geweest. In 2021 was Dinja voor het eerst op de Spelen, maar Tokio werd iets om gauw te vergeten. Door een administratieve fout kon ze niet met toppaard Hermes meedoen. Dat was allemaal heel vreselijk, maar ik dacht, ja, kijk, ik kan nog wel gewoon verder en ik kan wel gewoon nog door met wat ik aan het doen was. Ik kan het wel een beetje in perspectief zetten, dat ik denk van, kijk, wat met Juri is gebeurd, dan verandert gewoon in 1 klap echt even je hele leven. Een medaille in Parijs komende zomer zou voor de Van Lierus de ultieme beloning zijn. Vroeger had je de grote Supercross in Bercy. Dat was mijn grote droom om de Supercross in Bercy te rijden. En nu is dus de Paralympische Spelen rolstoelbasketbal in dat stadion in Bercy. Zoals het er nu een beetje uitziet heb je misschien echt wel 7 kandidaten die echt kans maken op medailles. En ik hoop dat ik samen met Hermes daar ook eentje van ben. Aan de Zeeuwse kust zagen we af en toe een zonnetje, maar voor de rest was het een grijze dag in onze provincie. Het was gelukkig wel warmer dan gisteren. En de komende dagen blijft de temperatuur iets omhoog kruipen, maar het wordt wel wisselvalliger. En tot zover deze Zeeland Nu. We begonnen met het nieuws dat Han Polman vertrekt als commissaris van de Koning in Zeeland. Alvast een fijn weekend en tot morgen.